Ja. Dan gaan we eens mee ingaan. Hulle weet wel, hulle word gesien. Hier lekker overheid. Daar tussen die was zo klein. En ik weet niet, dat er nog glad niet van mij overheid is. Taking this afternoon bath. Beach, wallabies, birds, reptiles. Die zijn nog kort warm in ruimte. En dat, ja, en dan is het ook een beetje. Och, mother. Och, moekie. En hulle thuisgemaakte wimpies. Och, jete, sal hulle regtig wees. Daar is iemand lewendig. I kan verstaan het. Maar die peace quiet aan die andere kant. Dan kan een mens weer zo ingeknijd. Daarvoor laat. Hij kan verstaan dat als mensen nu inkrijgt. Dus stap maar in auto.
kan die ding glad nie werk nie so. Now can we go and see the other one? Yeah, we're gonna go there. Dit is wel ons om net ervaren. Ja, daarna, zo gaat het niks. Het draait zo apart nou en dan. En kan je inlaten. Nee, daar inderdaad. Voor de Agnes. Dat is te oudelijk nog geweest. He's coming for his spoke to be on. Maar hij doet toch wel meer goed, hè? Permanently injured due to shooting. Never ever fly again. These wallabies, these kangaroos. Nice wallabies, maar nice kangaroos. Dat is allemaal machtig. No, what is the Are you an emu? If you tell me whether you're an emu or not, then I can give you something. Hey, an emu? Baie butterfly. Okay. Is jy lekker kwaad vir mekaar? Oh, daar's nog een. You cross with one another. Yes. How do you do? How's it going?
jullie Afrikaans? Die verstaan jullie Afrikaans, die andere goedje niet. Ja. Wat moet je? Gewoon nog steeds uit die houden, hè? Stick to the path. Ja, geweldig. Dat is wat ik eigenlijk wel gehad heb. Ja. Oh, jong, oké. Hier zullen dat dingen maar bingen. Moeder. Zal ik nou zo liefje? Dat zijn
Just to say, huh, what about me? Oh ja. So anders met my sodde. Hy wil baie keer daar wou waterpad ook. Die signs. Wat sê? Oh daar. Dit is veel beter. She'd be right. No worries. Hi sir, how are you? How are you? How's it going? Is it going fine? Yeah. Just